Binnenin meneer Kots huid waren dode botten, glimmend en nat. Meneer Kot was een zak met botten, vuil en toch glimmend nat. Zijn hoofd was een doodskop die groente inslikte en erop beet. Binnenin hem... Binnenin meneer Kots huid waren dode botten, glimmend en nat. Meneer Kot was een zak met botten, vuil en toch glimmend nat. Zijn hoofd was een doodskop die groente inslikte en erop beet. Het bandje op de recorder was afgelopen. De muziek was al een tijd geleden gestopt. Binnenin meneer Kots huid waren dode botten, glimmend en nat. Meneer Kot was een zak met botten, vuil, groente, met zijn handen gekleed. Zijn hoofd is groot, met lekker rood. Nu heb ik geen tijd. Hij moet iets zeggen dat zijn te rond. Hij had de geest om hem dood te maken. Hij bekeek de dood en las tegen zijn handen kleverige zelf tegen aan het doel en de dode toren tussen zijn buitenkant. Ik hou van Mozart. Ik zal dit bandje opzetten. Op de dood stond symfonie nummer 40 in G-mol, K 550. Meneer Kot had de luisterinstallatie tot hij hoorde dat zijn bandje kon draaien. Grunewald op dit keer Unicum uit de gouden eeuw van de naam. Grunewald op dit keer Unicum uit de gouden eeuw van de plaat. Meneer Kot zette de recorder af. Sorry, mompelde hij. Het was een oude gecodeerde boodschap. Van Rockingham of Scott Temple of Anne, van iemand die dan ook. Meneer Kot wist niet. Het plakte zijn wist dat hij ongeluk terecht was gekomen. En hoorde hem naar de sporen en dan in de bocht omhoog, zodat hij haar borst kwam uit haar sporen. Dan zou hij het gevoel hebben dat ze van hem waren, dat hij heus kon doen wat hij wilde. Hij had ze al laten bewegen. Dat was grappig. Zeg Jack, zei hij, zich omdraaiend. Het spijt me dat ik je hier laat komen, terwijl je vader op bezoek is. Maar ik heb niet eeuwig tijd. Laat eens zien waar je met dat kind van Steiner bent gevorderd, oké? Ik keek naar de bank waarmee stond er op een spanning. Om te zien of hij ook geschrokken was. De rest van een kleren uithoek. Hij had het bandje neergelegd en kwam nu met uitgestrekte handen naar haar toe. Doe het dan, zei ze. En toen lagen ze allebei op de grond. Hij gebruikte zijn voeten om zijn eigen kleren uit te trekken. Hij haakte zijn tenen in de stof en trok net zo lang...